Nederland stemt op woensdag 22 november voor de Tweede Kamerverkiezingen. En vanuit de Limburgse Land- en Tuinbouwbond willen wij graag weten hoe de diverse politieke partijen denken over de agrarische sector. In deze laatste video laten wij Limburgse kandidaten nog één keer aan het woord met de vraag van vandaag: welke boodschap heeft uw partij voor de agrarische sector? De boodschap van GroenLinks, Partij van de Arbeid voor de agrarische sector, is dat wij samen met hen willen kijken en met natuurorganisaties en met waterschappen en met gemeenten samen willen kijken naar wat het beste is voor het platteland. Op dit moment is het zo dat we tegen alle grenzen aanlopen, grenzen in betaalbaarheid, maar ook grenzen in natuur- en watersystemen. En wij kunnen samen gaan kijken wat het beste verdienmodel is voor de boer in een gezond natuurlijk systeem en watersysteem. De BBB is de laatste jaren keihard opgekomen voor onze agrarische sector en dat willen we heel graag blijven doen. Als kleindochter en als nicht van boeren weet ik als geen ander hoe hard deze sector werkt. Voor ons voedsel, maar ook voor de leefbaarheid van onze steden en dorpen, maar ook voor het behoud van ons landschap. En bent u daar nou ook voor, dan stem dan op 22 november BBB. De ChristenUnie begrijpt de zorgen van de agrarische sector heel erg goed. Er is veel te lang gepraat over de boeren en te weinig met de boeren. Wij geloven nog steeds in een landbouw en tuinbouw die toekomst heeft, maar wel eentje die minder belastend is voor de natuur. Wij zien de boer niet alleen met vee aan de slag, maar ook als beheerder van de groene ruimte en dat hij daar dan ook een eerlijke prijs voor krijgt. Bovendien denken we dat de veestapel iets omlaag moet en dat de boer ook een hogere prijs krijgt per stuk vee, zodat er uiteindelijk ook een fatsoenlijke boterham kan worden verdiend door de boeren en dat we toch zo min mogelijk impact hebben op de natuur. De agrarische sector is van vitaal belang voor Nederland. Dat is het CDA nooit vergeten, maar als partij hebben we dat veel te weinig laten horen in de coalitie of in het kabinet. Dat moet echt anders. En daarom moeten we weer een betrouwbare politiek zijn voor de agrarische sector. En met Eline Vedder op plek 2 als boerin hoog op de lijst, is dat de nieuwe koers die we als CDA ook de komende jaren met de agrarische sector willen varen. De land- en tuinbouw zal een forse inhaalslag moeten maken. Dat is een grote uitdaging, maar het biedt ook kansen. De voorgaande kabinetten met in VVD en CDA, die hebben de boeren voorgehouden dat het allemaal zo vaart niet zal lopen. En dat zorgt er nu voor dat er pijnlijke ingrepen gemaakt moeten worden. Maar er is ook veel geld beschikbaar, dus wij zien ook heel veel kansen voor een natuurinclusieve en biologische landbouw. D66 wil perspectief bieden aan de agrarische sector. We willen een toekomstplaatje kunnen geven wat houdbaar is voor de boeren. Juist ook die jonge agrariërs die snakken echt naar perspectief. En dat willen we voor hen klaarzetten door te laten zien hoe het anders kan en hoe het wel houdbaar is. En daar gaan we dus ook als overheid echt die helpende hand bieden door middel van steunmaatregelen en door middel van omschakelingssubsidies. Zodat die transitie van de agrarische sector ook een haalbare situatie is. Boodschap 1 is maar meer richting Den Haag. De regeldruk is veel, maar dan ook veel te groot. En richting de agrarische sector zou ik zeggen, laat je niet kisten, maar ben wel reëel. Ga met je tijd mee en dan komt het vanzelf goed.